Halleluja. Vader van genade, ons is zo blij dat het een groot genade ontvangen. Heer, wat hier aan het gedenkt ons zo diep aan de zonde was. En het is zo blij dat het vanavond kan zijn voor de Heer van die Heer. En om die naam groot te maken in de Heer. Ons is dat Heer dat u vanavond die God zal zien. Wij dan u voor die zinnige wat het al heeft ontvangen. En die Heer voor die genade wat hij heeft verwezen. En die Heer dat het dan vanavond de vrede in het hart komt. De vrede van God en liefde Jezus. En de last was de zonde was. En die aan het gedenkt en zo lang van Heer. Voor hen wat nog niet in zaak hebben maken die. Dat Heer met vanavond Heer die kaas en die geweten ziet. Om het de zaak heeft te maken in Jezus naam. Want we wat Heer. Elke macht plan met die geestelijk van de naam van. En Jezus naam Heer. Elke veiligheid van die geestelijk Heer. En ik dank u daarvoor in Jezus' naam voor beide zeggen. Amen. Amen. En die waren dus nog wat een later en dan komt het ik wel heel goed voor ons. Amen. Amen. En welkom in de huis van de Heer. Wie samen met ons? Voor op hier gemaakt van ons. Amen. Kom ons kan hij laatst op een week te voeren kiezen zo'n brandende hout. Alleen met die vierheid. Ik moet denken van vanmorgen af tot nou toe. Daar heeft hij niet weer gedaan. Met de naam van de Heer. En daarom is het zo blij. Met die wonderlijke naam van de Heer. Die psalm dat zei één ding zo mooi. Hij zei loof die Heer. Loof mijn ziel. En alles wat verlaten mij is. Loof zijn heilige naam. Want zijn goede zielheid als tot een eeuwige. Met die naam van de Heer. Nou mijn leven was in elkaar. Hij was zomaar die elkaar, prijs die wonderlijke naam van Heer. Ik heb niet geweten van gaan en ik heb niet geweten van komen. Prijs die wonderlijke naam van de Heer. Maar ik wil voor u zeggen, prijs die wonderlijke naam van de Heer. Toen mijn leven zo die elkaar was, dat geen mens, prijs die wonderlijke naam van de Heer, verstaan wat er aangaan met mij niet. Prijs die wonderlijke naam van de Heer. Toen zei die woord van God, kom naar mij toe. Allemaal wat vermoeid en verlassen. En dat er een rust hier. Prijs die wonderlijke naam van de Heer. En toen het hij ten hoor, toen kwam daar zo'n zacht van verlichting. Hier dier my hele wezen, met die naam van Heer, want de Biblie sê was moeg. Die sonde maak een mens moeg. Hij maakt jou uitgeput. Hij maakt jou met die wonderlijke naam van die Heer, dat je later op jezelf zegt, ik denk die beste dan nou is. Ik moet maar mijn eigen leven nemen. Alles voor mij. Met die naam van Heer, maar voor u zegt, dat is die antwoord daar niet. Dat is die oplossing daar niet. Met die naam van de Heer, daar is de antwoord. En daar is de oplossing voor het hier elkaar leven. Met die naam van de Heer, die woord van God zegt, met die wonderlijke naam van de Heer. Die profeet staat op en hij kijkt zo weg in die geest. Hij zegt, met die naam van de Heer, zij zal een ziel baar. En zij moet om Jezus doen. Dat is hij. Dat is hij. Wat de leven was het. En meneer mevrouw. Jong kind of dokter. Hij kan vanavond ook bij jou verloren. Met die naam van de Heer. Broer, zuster, ik wil je bemoedigen met die naam van de Heer. Dat is het woordje wat zegt. De church is moving. Met die naam van de Heer. Ons staan niet meer terug niet. Ons val aan. Met die naam van de Heer. Amen. Amen.
vir my, dat ons met ons gereed kry van 'n magtige uitstorting van sy heilige gees. Ek kry vir sy toepak van die heilige gees. Ja, sy kan jy in sy strap maak nie, en vlieg hy weg. Sy moet nooit weg met die gees. Halleluja. U moet sien, in die boek van Esegiel, die Bijbel sê, in Esegiel 43ste hoofstuk, hy praat daar oor die heerlikheid van God. Hy sê in vers 41 en 42 die hoofstukke, hy sê dat Esegiel het 'n man gesien met 'n neetroede in sy hand. Weet u wat het daar die man gedoen? Hy was met koperklere bekleed. Hy het die huis in gereedheid gekry vir die heerlikheid van God. In die 43ste hoofstuk, toe kom die heerlikheid van God van die ooste kant af aan. Ons moet die huis, moet ons gereed kry vir die heerlikheid van God. Die heerlikheid van God. En inderdaad, hy moet aan die ooste kant af, dat ons die kaya, dit was die dag soos op die Pinksterfees. Het was die dag soos op die Pinksterfees. Halleluja. Halleluja. Ek voel die mense wat aanraking van God moet kry. Ek voel die mense wat het hier plaas moet kry. Die wat vanavond opgekom het, is er ons in die skari. Maar so bykie later vanavond, as die kaalvleete oor jou hart loop is, dan sal jy my verstaan. Dan sal jy my verstaan. Dan sal jy my verstaan. Amen. Kijk, sister, het was die dag soos op die Pinksterfees. Kijk, sister, kom. Betaal voordat jy vir hom gewerk het. En ons krijg vanavond loon voor ons nog iets gedoen het in die Here. Kom ons gee God 'n lieflike prys. Ik kan die sitplekke maar neem. Ek groet u vanavond daar die mooie naam van Koning Jesus. Lieflike klomp die mense in jou klip hier. Dat is lekker voor mij om die Here saam met u te kan zien. Dat is lekker om die woord van God u te kan bedienen. Amen. Want ek wil vir die Here vergader, daar waar sy krag is. Die krag van God is in die plek. Die Bijbel sê elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is. Miskien wil jy nie nou buig die knie, maar jy gaan buig. Miskien wil jy nie nou bely die tong, maar jy gaan bely. Doe maak die stad op roewe. Dat Jesus die Seun van God. Ek voel vanavond net misverdaan sprint die Here. Maar ek kan vir jy lees, prys God, in die boek van Joel. As jy die Bijbel saam gebring het, dan bly ons saam na die boek van Joel. Amen. Joel die eerste hoofstuk. Prys sy naam. Joel hoofstuk 1, vanaf die 4de vers.
Prys die naam van die Here. As u daar is, gaan ek vir u lees. Nou ek wil nou hê, niemand gaan nou weer in en uitloop nie. Ons is nou klaar gepie en water gedrink. Amen. As u nou verder wil pie, dan kom u dat vir u plaas put. En nou gaan ons die woord van God 'n kans gee. Amen. Die Bybel sê dat God se woord het die hoogste gesag. En wanneer die woord van God uitgaan, dan moet ons aandagtig luister, sodat ons nie die Heilige Gees in sy beweging versteur nie. Amen. Ek lees vir u in Joël 1 hoofstuk 4. Hy sê wat die afknyper laat oorbly het die trekspankaan verslind. En wat die trekspankaan laat oorbly het die voetganger verslind. En wat die voetganger laat oorbly het die kaalvleter verslind. Word wakker, julle dronkaards, en ween en huil, al julle wyndrinkers, oor die mos, omdat dit van julle mond weggeruk is. Ek wil hê evangelis moet vir ons kom bid oor God se woord. Amen. Prys die naam van die Here. Vader, in die naam van Jesus, ons dank u vanaand, ons roep elke gedagte vanaand in hierdie tabernakel tot gehoorsaamheid van die woord van die Here vanaand. Ons verklaar vanaand dat die engel van die Here is hier om die verborge woord van God aan die dienaar te openbaar. Ons dank u vanaand, my God, omdat God vanaand sy doel bereik. Elke gedagte wat nummereer, wat opstandig is, Here, wat vanaand, my God, in opstand kom, ons weerleed het met die gesag van die Here vanaand. En ons bid dat God se woord sy doel sal bereik. Ons dank u dit drang vanaand weer, sodat die woord aan mense se gedagtes sal penetreer vanaand en die Heilige Gees uit sal manifesteer. Spirit in Jesus naam. Amen. Amen. Kom ons gee God 'n lieflike prys. Nou, liewe besoeker, liewe broeders, susters, die boodskap wat ek vanaand aan u wil bedien, wat ek vanaand noem die kaalvleter. Mense wil baie graag mooi boodskappe hoor. En wanneer sy die oomblik op hulle tone begin te trap, dan is daar 'n optrekgees. Maar ek wil vanaand jou vooraf waarsku, as jy vanaand vir my optrek, sal jy maar net weer moet aftrek. Kom ons gee God 'n prys. Die Here God het my 'n goddelike liek op hierdie pad gegee. En weet u wat is die liek? Wanneer ek met hierdie tent uitbeweeg na plekke toe, dan vra ek vir die kerke geen geld nie. Omdat wanneer ek vir jou geld vra, dan moet ek as 'n mispreek wat jy wil ek moet sê. Maar ek sê net wat God my sê. Ek is op die oude waar. Ek doe wat God my sê. Kom ons gee God 'n prys. En verder vir die rest, hierdie tent het ek in die hand van God uitgekry. En in hom predik ek God se waarheid. Ek praat dat in die woord van God staan. Kom ons gee God nog 'n prys. Die eerste ding, as jy by iemand kom en jy vra vir hom, hoe staan jou saak met Jesus? Dan sê die man vir jou, meneer, ek het my kerk. Die waarheid. Of hy sê vir jou, ek moet daarom wees waar opa en oma opgestaan. Die kaalvleter het jou onder andere dan die traditie geef as 'n kaalvleter. Kom ek sê vir waar kom die kaalvleter vandaan?
zijn trots heeft gemaakt dat hij het kindje in de hemel heeft gekregen. En van die oorlog af, dat hij op die aarde geland heeft, heeft hij één doel voor oor. En dat is om mensenlevens te verslinden. Zijn naam is vanavond die Kaalvreter. Je moet mooi kijken. Hij wordt op een andere plek in het woord van God, wordt hij beschreven als een dief. Hij zei die dief heeft gekomen om te stelen en om te slaan en om te verdrinken. Maar Jezus heeft gekomen, zodat ons leven in oorvloed kan hebben. Ik zie die boek van Joel. Hij spreekt hier van 4 types spronkhanen. Hij praat daar van een voetganger. Hij praat van een afknijper. En hij praat van een trekspronkhaan. Ik zie dat waar hulle deel beweeg. Bly daar nog iets voor. Maar ik zie in die woord van God, dat waar die Kaalvreter voorbij is, daar maakt hij kaal. Dat is stofkool. Dat is kaalkool. Hey! Amen! Amen! Ik kijk net naar die kindertjes voor die snotneusjes en die stukken kleren, dan weet ik wie in die huis, dan zie ik die Kaalvreter heeft in die huis aangeweerd en hij steekt ja en verwoesting gezaai. Daar is een Kaalvreter van Klipjewer. Daar is een Kaalvreter op die plaatsen. Als het zo weer in dorp bereikt, dan kijk ik net naar die ruiter. Als het zien een man zijn huis heeft meer als 4 ruiter wat uitgegooid, dan weet het die Kaalvreter en dan weet het weer. Amen. Je pak dat drinken, geef toe vanaf. Geef toe vanaf. Zij zijn scheper. Dat is een mooie hier voor het drinken niet. Meteen mensen van het social. Weet je, toen die veencijfers het nog social wou gehouden. Halleluja. Amen! En die mannen waar die Kaalvreter boxjes gedraaid, toen was die papzakken zo net zo goed geweest. Maar nooit alleen moest om zwart maken. Hij had hem in een boxje gezet. En we noemen hem een kraantje. Maar ook toen hij de boxje heeft gezet, heeft hij een zeker en die weg, gaan vlot en weg, dat was goed gedaan. Binnen die papzak is een Kaalvreter. Ik weet niet of die fabriek om aan zit. Maar die Bijbel verklaart dat in die veen is een geest van rechtvaardigheid. Amen. Zo kom ik zeggen mooi. Hij heeft heel veel, heeft hij die pad huis toegekend. Lekker heeft hij huis toegestapt. Maar vrijdagavond, wanneer die Kaalvreter onder ons vieren is, dan loopt zijn 2 ringen sporen. En dan moet iemand zo zijn om bij die huis te komen. Maar zij kennen niet hoe die kat is toe. Die Kaalvreter is een vier. Die Kaalvreter is een vieren. Halleluja. Hij zei, en die veen is een geest van rechtvaardigheid. Kom ik zeg je, wat maakt die Kaalvreter met jou? Hij vreet jou ten zo, dat hij niks anders kan praten, en zo maakt het die, en zo maakt het hij. Dat is zomaar niet wat hij zegt. Maar dat is toch te vieselijk. En ik moet eigenlijk vieselijk prier, maar niet dan wat ik doe, als een vieselijke zin, en een vieselijke kruis, en zo'n vieselijke gedachte. Als die Kaalvreter door naar handen, is hij vieselijk. Zij leeft slecht en zij leeft slecht. Zuster, ik zie nu hoe jij op die trompet zoen, wat zo stil naar die weg nu, dat wordt weer op dat koppen van die Kaalvreter en zijn
kaalsmeter zijn we lekker compleet vanaf. Kom ik zei, waar die kaalsmeter dier beweeg, laat hij een spoor van verwoesting achter. Amen. Amen. Ik kan maar mooi kijken, die broer wat je lekker tegen staan zijn in die paan. Zijn kop is onder briefmerken, waar die kaalsmeter getrokken, van daar waar die kaalsmeter komt stop, daar loopt je briefmerk achter. Het praat in die kaalsmeter vanaf. Die kaalsmeter heeft vanavond menige huisgezin in verwoesting. Halleluja. Menige mama en menige papa heeft vanavond dronk in die grond met oma en met opa, omdat die kaalsmeter uit de binnen en het uitgevreed. Zij is zo dom. Zij zijn door hele week gejaagd. Door die smokkelaars uit. Die smokkelaar zit in een lekker gemakstoel. Zij zit op een tomatienkast. Van die kaalsmeter het jou aan handen. Hij floreert met jou geld uit. Die smokkelaar rij in een plank motorkar. Zij die schoenen aan je voeten te trekken. Als die smokkelaar zo een beetje uitstapt, dan zijn zo uitgetend. Hij is aan elkaar in een nieuwe kies, maar zijn twee in een flinter overal. Maar die kaalsmeter is er aan het handen. Ik zie dat die kaalsmeter, die plaatsmannen onder andere, dat spelen het zomaar zo van vrijdagavond tot maandagmorgen en die kan poetsen, naar hun voeten en dat zonde. En ik denk dat ze zien, maar die kaalsmeter is het hier, dan weet hij en doet de vast en doet de koffie. Dat was zo. Die kaalsmeter heeft mij ook weer gehad. Hij zit er los. En dat spelen in de straatje. Hij kan weer de halleluja. En voor hem een kluur vanuit. Weet u wel. Alleen noem maar mezelf wat dat een keer. Jee. Ik wil dat iemand hier die vet en veel vervier. En dan moet hij een bjelder gaan. En dan moet hij kijken. Halleluja. Een bjelder op jouw straathoek. Zet een hoehuis. Van die kaalsmeter heeft in die stad en bevier. Als die vader is. En draai hem zomaar zo, komt er weer naar die papzak drinken toe. Ons land is aan die orde van verkrachtings. Weet u wie die oorzaak? Nie die man, die verkrachter, wat verkracht niet. Die meisje met die minirok, wat loopt een sterren is. Van die kaalsmeter, het haar in de handen. Nee! Dat oude vrouwen moet maar blinkjes, halleluja, dan zet die slip dat je achter die woord, zoals je God het brengt. Ik word niet zo'n manga draad op kutje. Van die kaalsmeter heeft je ondernaast zo'n blindjes en zo'n ding. De aarde staan net zo. Als je hier een rond vertelt komt, dan laai je ze weer. Die kaalsmeter, dan kan je dat hier aan. Pas op, papa. Die breekt op een man weg.